Door de vele brandhaarden in de wereld zijn er in de afgelopen periode veel mensen op de vlucht geslagen. Veel vluchtelingen kwamen op alle mogelijke manieren naar Nederland. Een groot aantal daarvan kreeg een verblijfsvergunning. Bijna 200 van deze statushouders zijn in de gemeente Woensdrecht terechtgekomen om een nieuw bestaan op te bouwen. Inwoners van Woensdrecht lieten de nieuwe inwoners unieke stukjes van het verenigingsleven, cultuur, natuur en historie zien. Wij volgden ze in deze vijfdelige serie Enkele Reizen Woensdrecht.